Hallo iedereen. Ik zit nu naar Frans Bauer. Dit is TV Oranje. Wij doen de groeten aan onze familie en vanuit Lego World. Ik doe de groeten aan mijn ouders en mijn broer en mijn nicht. Wij zijn Naomi en Iwan en wij doen de groeten aan de familie Vink en Beltman. Ik ben thuis en ik doe de groeten aan tante Inge en oma en opa. Ik doe de groeten aan opa en oma. En ik geef de groetjes aan mijn moeder. Ik ben Anne Vroom en ik doe de groeten aan opa en oma. Ik wil de groeten doen aan papa en mama. Ik ben Broma en ik kom uit Sint-Jan Steen en ik doe de groeten aan iedereen die ik kan. En ik doe de groeten aan iedereen die ik kan. Ik ben Pascal en ik doe de groeten aan oma en opa. En ik doe de groeten aan opa en oma en aan mijn vriend Mart. En aan papa en mama. Ik ben Diane en ik doe de groeten aan mama. En ik doe de groeten aan iedereen die me kent. Doeg!